Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En na de reclame hebben we 2 interessante gesprekken waar we aandacht aan gaan besteden. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. 2 huiszoekingen en 2 arrestaties vanochtend in alle vroegte hebben leden van het Atraco-team en van het arrestatieteam 2 huiszoekingen verricht. De eerste was in de wijk Corraspecht in de Kaya Sakado. Daar is een man gearresteerd en zijn duikspullen in beslag genomen. Daarop ging het team naar een huis in de wijk Kokori. Ook daar werd een man aangehouden en werden er verschillende spullen in beslag genomen. De politie heeft de zaak in onderzoek en wil alleen maar zeggen dat het gaat om een onderzoek naar diefstal en mishandeling. Verder worden er geen uitspraken gedaan over deze zaak. Minister vraagt om onderzoek. Het is een nieuw hoofdstuk in een langlopend verhaal over Curaçao en de licenties voor gokbedrijven, online gokken en dergelijke. Nu heeft de minister van Financiën, Javier Silvania, de kansspelautoriteit van Curaçao gevraagd beschuldigingen aan het adres van een lokale licentiehouder te onderzoeken. Die zou zich bezig hebben gehouden met witwassen, oplichting en het doorsluizen van geld. Braziliaanse media beweren dat het online gokbedrijf Blaze daarbij betrokken is. Silvania heeft onder meer ook de centrale bank gevraagd dit te onderzoeken. Maar volgens het bedrijf zelf is er niks waar van alle beschuldigingen. George van Zienik-Bergman van Imor zegt dat er geen klachten zijn ingediend bij enige autoriteit. De beschuldigingen komen van een influencer die ongegronde claims heeft geuit op YouTube. Hij is niet bang met een onderzoek, want volgens hem heeft zijn bedrijf niks verkeerd gedaan. 3 arrestaties bij een familieruzie. Een familieruzie is gisteren in de wijk Herst helemaal uit de hand gelopen. Een jong stel had ruzie en dat werd op straat uitgevochten. Toen kwam de moeder van de man erbij en de man en de moeder hebben daarop de vrouw aangevallen. Uiteindelijk raakte zij gewond en moest ze met een ambulance naar het ziekenhuis worden gebracht. Daar is zij gearresteerd en ook de moeder en de zoon zijn opgepakt. De zaak is nog verder in onderzoek, maar treurig is het wel. Vergaderingen over vervalsingen geschorst. Gisteren heeft het parlement van Curaçao gesproken over de vervalsingen die op tafel zijn gekomen in het onderhandelingsproces tussen Caribbean Petroleum Refinery en de Refineria di Curaçao. Daar wil het parlement meer van weten en er werden scherpe vragen gesteld aan Pic Pisas door onder meer Quincy Girigori van de PAR en door Giselle McWilliam van de MAN. Ze willen antwoord hebben van de minister-president omdat de indruk ontstaat dat hij op de hoogte was dat er vervalsingen op tafel lagen, maar daar niks mee deed. Pisas heeft om meer tijd gevraagd voordat hij uitslag geeft, voordat hij een antwoord geeft op de verschillende vragen. Hoe lang is nog niet duidelijk, de vergadering is momenteel geschorst. Dan is er een tropische storm in aantocht. Het is het orkaanseizoen, dus we kunnen dit nieuws verwachten. Maar elke keer is het toch weer met spanning kijken wat er zich allemaal ontwikkelt boven de Atlantische Oceaan. Het gaat nu om een tropische depressie die zich in het midden van de Atlantische Oceaan ontwikkelt. En mogelijk dit weekend het Caribisch gebied zou kunnen bereiken. De depressie vormt naar verwachting geen dreiging voor Curaçao, Aruba en Bonaire. De bovenwindse eilanden, Sint Maarten, Saba en Sint Eustatius houden wel rekening met een tropische storm. En als de depressie zich ontwikkelt tot een storm, krijgt het de naam Bret. Dan gaan we naar Sint Maarten, want daar is veel drugs onderschept. Afgelopen vrijdag heeft de luchthavendouane meer dan 10.000 kilo marihuana onderschept. Die was binnengekomen vanuit Miami. Een dag later, op zaterdag, is er ruim 1600 kilo cocaïne onderschept die vanuit Jamaica binnen werd gevlogen. Daar is een 30-jarige Nigeriaan die woont op Sint Kitts en Nevis voor gearresteerd. De drugs is ontdekt met nieuwe speciale apparatuur die wordt gebruikt op de luchthaven en waarbij door normaal gesproken niet doordringbare spullen heen kan worden gekeken. Op die manier zijn de drugs dus ontdekt.
Future Goals vandaag in het SDK. Het is een mooi project waarbij vanochtend al veel jongeren, u ziet het op de beelden, al veel jongeren naar het SDK gingen om te voetballen. Het heet Future Goals en het is een partnerschapsprogramma tussen Sendels Resorts en Ajax. Daarbij worden visnetten uit de oceaan en gerecycled plastic afval omgezet in voetbaldoelen. Kinderen op Curaçao kunnen daarmee voetballen. Het project bestaat 1 jaar. Sinds de lancering zijn er 40 voetbaldoelen gecreëerd. En vandaag zijn er bijna 700 schoolkinderen en studenten op Curaçao actief bij het Future Goals toernooi in SDK. Mooi nieuws. Dit was het belangrijkste nieuws. We komen na de reclame terug met 2 interessante gesprekken. Pizza Hut ha cumpli 40 años y vecinos se celebra en grande. Con nos, celebration meal. 2 small pizza, 1 topping, 6 cinnamon sticks, 6 breadsticks, pa 40 florin. Cheese y enabodatos nang patras di ebon y tire de buzón. Asina, botin chance di gana, di edepes nang di correnden for 2. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. De onafhankelijkheidsbeweging Independence for St. Maarten Foundation die heeft vorige week een voorstel ingediend bij het Sint Maartense parlement voor een naamsverandering van Sint Maarten. Dat zou moeten worden veranderen in Great Bay. Aan de naam Sint Maarten kreeg een koloniale afdruk, zo zegt de beweging. De Curaçaose activist en politicus Marlon Rogales stelt de naam Willemstad ter discussie. Volgens hem is het een koloniale naam en niet meer van deze tijd. Volgens mij maakte ik net een foutje. In Sint Maarten willen ze de naam Philipsburg veranderen in Great Bay. Op Curaçao wil Marlon Rogales onder meer Willemstad veranderen. We spraken hem erover en vroegen hem waarom. Meneer Marlon Rogales, de naam Willemstad is lang geleden ooit door de toenmalige kolonisator gegeven. Volgens u is het tijd om na te denken over een andere naam, begrijp ik. Niet alleen de naam Willemstad, maar gewoon alles. We moeten gewoon, kijk, we zijn bezig, we moeten heronderzoek doen naar onze geschiedenis. Mm-hmm. En misschien, namen die heb je gegeven toen de tijd. Het is de mensen oneren om die namen nog te behouden. Als iemand jou opprimeerde al die tijd, toen de tijd was hij de baas, maar nu is hij niet meer de baas. Marlon Rogales wil dat Curaçaose experts op het gebied van geschiedenis en cultuur bijeenkomen om na te denken over nieuwe namen. Het gaat niet alleen om de naam Willemstad, maar bijvoorbeeld ook over de Julianaplein en de West-Indië Compagniestraat. Volgens hem is de beweging iets internationaals en moeten we op Curaçao niet doen alsof er niks aan de hand is in de wereld, maar gewoon ook voorbereid zijn op toekomstige discussies. Maar het is goed om daarover na te denken, zegt u. En is dat iets hoe zou dat moeten gebeuren? Moet de regering daarin een voortouw nemen? Of moet er een referendum overkomen over wat een betere naam zou kunnen zijn? Nee, ik denk gewoon dat je sterke mensen die het over zaken hebben, moeten we erover gaan praten. Kijk, in Nederland heb ik ook meegemaakt met de herorganisatie van het leger. Ik was toevallig in de commissie als leerling, president van de leerlingenvereniging. En toen zaten de ouderen ook te praten over welke naam moeten we laten vallen voor de regiment. Want de bataljons gingen minder worden, dus je hebt al die namen van de regiment. En ze hebben allemaal de namen van prinsen en zo. En, net zoals de prinses Irene. Hoe kan je in je hoofd halen om prinses Irene laten vallen? Dus dan moet je generaal weet ik veel laten vallen. Dus er zijn dingen die erover kan praten. Dus Venezuela heeft dat ook meegemaakt met Piara en Brion en Bolivar en al die dingen. Dat de Piara achteraf toch naar de Pantheon Nationaal ging. Dus het is de normaalste zaak van de wereld voor wat nu, deze periode. In alle landen in Amerika hebben ze allemaal Columbus omgegooid. Ja. Dus we moeten niet wachten tot wanneer mensen boos op straat gaan lopen, schreeuwen, schelden en dingen kapot slaan. En of zo'n Peter Seuvelstand weghalen zonder dat niemand weet waar het heen ging.
Het moet gewoon netjes gebeuren, we moeten gewoon erover praten, maar ook met de Nederlandse bevolking van luister. De ene goede man toen de tijd was hij goed, maar nu is hij toch slecht geweest. Dan gaan we naar Nina Journa. Zij is al meer dan 20 jaar actief voor onder meer NOS en ook NSC in Latijns-Amerika en het Caribisch gebied. Nu heeft zij een heel mooi programma gemaakt, dat heet Van Bahia tot Brooklyn. En sinds begin deze maand is dat elke vrijdag te zien op de Nederlandse televisie bij NPO 2. Eind van deze maand, 30 juni, komt er ook een aflevering speciaal over Curaçao. Voor haar programma heeft ze verschillende landen bezocht, onder meer Curaçao, Trinidad en Tobago, Brazilië, Dominicaanse Republiek, om te kijken wat er nog te zien is van 4 eeuwen slavernij en kolonialisme. De reportages hebben veel reacties gekregen en we vroegen haar daar ook naar wat voor soort reacties heeft ze tot nu toe allemaal ontvangen. Mensen van Curaçao met Surinaamse roots, die zeggen eindelijk, komt er iets naar buiten wat wij voelen. En ik hoor zelfs ook Nederlanders, dus echt de witte Nederlanders, voor wie dit onderwerp echt wel ver weg is. Vandaag nog een vrouw van 78, die stuurde me een mail. Ze zei, voorheen zou ik zeggen, waar zeuren ze allemaal over met slavernij weer? Maar ik heb de serie gezien en nu snap ik het beter. En ja, dat is natuurlijk wel een compliment. Dat dat je mensen nog kan raken. Want het is natuurlijk een tijd waar we veel tv-programma's zien en overkill aan media. Dat het ook moeilijk is om nog eigenlijk nog iets uit te dragen. Hè? Dat mensen echt geïnteresseerd zijn. Ik ben wel blij met dit soort reacties. Dat zeker, want het is natuurlijk een discussie. Ja, ik zie het hier vanuit Curaçao en jij ziet het natuurlijk ook grotendeels vanuit Latijns-Amerika. Het is een discussie die je in Nederland ziet en die wordt gevoerd. Maar op deze manier draag je bij aan misschien een beter begrip voor de discussie in Nederland. En dat is denk ik wel goed. Ja, ik hoop het. Maar ik denk ook dat we ook wel de regio op een andere manier laten zien. Ik denk dat heel veel mensen toch misschien het beeld hebben van palmbomen, de toeristen, dat deel van de Cariben. En weinig weten over wat daar nou onder ligt. En wat er nou, hoe dat gevormd is en waar mensen mee bezig zijn. Waar ze, ook hoe het verleden doorwerkt. Zoals gezegd, op 30 juni komt de uitzending over Curaçao op de Nederlandse televisie. En Nina Journa werkt eraan om te zorgen dat deze aflevering ook hier op Curaçao voor iedereen goed te bekijken valt. Ik vroeg haar hoe het was om Curaçao in deze reeks van verschillende Caribische eilanden, maar ook New York en Brazilië in op te nemen. En wat haar beeld van Curaçao was en of dat door deze reportage is veranderd. Curaçao, dat weet je zelf, die beschouwt zich altijd als een apart eiland in de zin van het is wel in de Cariben, maar het is ook niet helemaal een Caribisch eiland. Het ligt wel dichtbij Latijns-Amerika, maar het is ook geen Latijns-Amerikaans eiland. Hoe beschouw jij Curaçao in die lijntjes die je getrokken hebt? Ik het heb ervaren nu en ook in de serie en in de reis die we hebben gemaakt, is het voor mij absoluut een Caribisch eiland, maar wel met een hele eigen identiteit, vooral door de taal. De taal is denk ik uniek. Ik denk dat echt Curaçao heel speciaal maakt. Dat er een taal gevormd uit heel veel invloeden is ontstaan, het Papiamento, maar dat echt wel de taal van het eiland is. Hè, dus wat je in Suriname bijvoorbeeld hebt met het Sranan-Tongo, is het veel meer een taal die misschien op straat wordt gesproken, maar niet bijvoorbeeld de media. Niet, of de minister. Nee, helemaal niet. En ik denk dat Curaçao uniek maakt, maar het culturele, zeg maar, en ook het verhaal van zeg maar een beetje de geschiedenis, denk ik dat het absoluut een connectie met de eilanden om zich heen heeft. Veel meer dan bijvoorbeeld Nederland. Absoluut. Dus dat is, ik denk dat ik ben ook heel benieuwd hoe mensen van Curaçao het vinden om zichzelf
in zo'n serie te zien. Dus om het eiland, de aflevering van Curaçao in de andere eilanden te zien wat daar, waar mensen daarmee bezig zijn. Ik kan me voorstellen dat mensen zich ook herkennen dan in de andere eilanden. Was je zelf nog verbaasd? Je kent Curaçao goed, dus je zelf nog verbaasd toen je hier kwam en dat opnam op Curaçao? Bijvoorbeeld, ik las in een interview dat je samen met Rosemary Allen naar die oude geluidsfragmenten, dus van 100-jarigen, waarvan hun ouders nog tot slaafgemaakte waren. Was dat nieuw voor jou? Ja, absoluut. Ik ben echt ontelbare keren op Curaçao geweest, maar dat ging meestal over reportages over de politiek, of er was weer iets met Nederland, aanwijzing, of het is andere. Ik ben nooit eerder zo diep eigenlijk in het verleden van Curaçao gedoken. Ik zou zeggen, bekijk de documentaires. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik hoop dat u weer op de hoogte bent van alles wat hier speelt. Morgen zijn we er weer en dan hoop ik u weer te zien. Een hele prettige dag vandaag. Het allerbeste. Tot ziens. Tot morgen. Dag.